Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man is veilig staan. Even terug naar de basis. Wat is eigenlijk? Dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Ja, Brangasa, jou de Baka Kulturu TV speciaal voor jou. En natuurlijk, je weet het, Kulturu TV. We willen zijn bij de mensen om de waarheid boven tafel te trekken natuurlijk. We zijn maar chibri, we gaan zoeken. Maar goed, vandaag zijn we bij Chris Roti Shop. Waarom zijn we hier vandaag? We zijn hier omdat er een voice de ether is ingegaan. Waar men zei van ja, pot vergeeft je de blakkamang. Pot vergeef keer de man, zodat de man kan winnen verkiezen. Want de blakkamang leidt ook. En een voice, je ziet duidelijk, Asandi is nog kan. Want Chris bestaat al zoveel jaren. En waarom zou je dat nu doen? Dus we zijn vandaag bij Chris, de eigenaar zelf, de baas. Wasabi Sepsa. Goeiedag meneer, hoe gaat het mee? Goedemorgen, cultuur, tv-cultuur hè? Ja. Goedemorgen en welkom. Ik ben hartelijk dank dat u lang bent gekomen. Ja, ik lees het ook, bedoel ik hoor het ook. Het is een week of al 2 op de Facebook. Al deze man video's sturen ze dat Chris wil die blakkamang doodmaken. Mijn waarde op mijn erewoord, de grootste klanten van mij zijn bijna 75% Creolen. Op mijn erewoord hoor. En dan heb je die 30 nog, je hebt Hindustan, Chinees, noem maar op. Dus het is heel hard. Is het een jaloezie of een... Ik heb geen woorden op die ding hoor. Echt waar. Wat is een haat of een jaloezie of wat? Maar kijk, mijn zaak bestaat al vanaf 82. Ik ben 40 jaar hier. En je kan de hele buurt vragen wie Chris is. Kan je gewoon een steekproef nemen. Mijn straat vanaf Redmond tot met hier. Vraag wie Chris is. Je kan de hele Paramaribo vragen. Tot naar Albina. Die Fransen komen zelf hier ook eten. Tot naar West-Suriname ben ik bekend. Tot naar Nikeri en ook in Noordzee, Holland bij jullie. Dus het is erg man, het is niet goed als mensen zo... Je hebt soort van haten. Je hebt mensen die, kan je zien dat haten en je hebt mensen die van binnen jou haten. Dus het is echt niet leuk. Mijn trouwe klanten, je hoeft niet bang te zijn. Chris is open voor jullie, jullie zijn welkom. Dus nu mag je nog ook kiri. En ik heb 35 personeel in dienst. Ay, Chris, Faka, alasan butok. Ay, nangawijay, takirang awijay. Kadbegi abos ko putok. Alasan setik bayar, asma payamonig ba, Krishna, Matura. Ay, apayamonig ba, abe payamalisig ba, fupekir de kaulang matok. Nono de amoni pay baka. Dus nono de mga bipot moro voor vergeef die de man. Vooral Chris, sani roti shop. Ay nanga sanitok, rupram. Kaya de man pot moro extra san di de man. Megdaman de no mapapawatas €10 sa cross ba. Isa bito. Uba po tewalisig ba maasan no becha effect so. Das mabeta 1 2 3 4 de de manunu de na diragdem de mapapa de kolo blaka mananga de kajuka. Megdaman de mapapa de mafurtum sitok. En if de mafur so uno mawini das ala fasi. Megdaman ka. Era asan paig ba nunu de. Ay nanga atrasasan ko ate gito. Forana district Brokopondo. Iga senroti godasi. Wisna prati deng marwina tanata panahuni ka senroti go mas gideng. Patak kolosan debal. Anam dele ka estadisi moro ande moro furu. Era ay nanga akolo siya ni daw potem marsina kolo watragideng. Asiya ni daw potem marsina kolo watragideng megdede mas. Era okay. Utaki ara bol. Isabi tok asan na kay hey mera to son minangayuwang.
Unuan sabi. Nama trasmanom sabi ya. Atoridis namak leki. Oke, abu. Barchan mo odigimi. Taja takau rokopoti. Oke, ciao. Bedoel, als ik zoiets zou doen, dan wat gaat er met mij gebeuren? Met mijn zaak, met mijn personeel, noem maar op. Ja, dat is niet leuk, want we hebben het ook gehoord. En we hebben gezegd, nee, hier moeten we een reportage van maken. Want we waren zelf nog in Nederland, hebben het ook al gehoord. Dus toen dacht ik, als we in Suriname zijn, gaan we bij Chris. Want ik weet, ik heb ook vaak bij jou roti gekocht. En natuurlijk, ik heb altijd gezegd, een van de lekkere roties hier in Suriname natuurlijk. Maar waarom zou men dat doen, denk je? Hè? Heb je maar Iera voice review? Iering? Ja, bedoel, mijn zoon heeft me laten horen. Maar bedoel, personeel, baas, zij zijn naar konderen. Het is een soort haten, man. Nee, man. Maar ben je geschrokken toen je het hebt gehoord? Nee, bedoel, ik zit 40 jaar in die business. Ik heb wel een paar keer, ik weet niet, mensen zeggen, ja, Chris, quick, sneaky, quick, ik weet dat. Je dient. Heb je slag, heb je ergens een dak weer? Nee, maar Chris is open hart. Je kan de hele Suriname vragen. Ja. Oké, mijn beste klanten, jullie zijn welkom. En mijn trouwe klanten en mijn toekomstige klanten. Jullie zijn welkom hoor. Alsjeblieft. Er is niets aan de hand. Nee, er is niets aan de hand, maar ondervind je wel schade hierdoor? Merk je dat het is minder geworden? Dus een paar keren is die zaak. Ik bedoel, die dag dat die voice is gekomen, je weet hoe Suriname zijn. Dus diegenen die het goed denken, gaan ze zeggen nee, dat het weet. Maar je hebt die, ja, want toen was dat zo, is kerkino. Het kan zijn dat het, Chris doet maar sandang Kiro. Nee, zo ben je niet. Het is helemaal niet zo, mensen. U heeft het gehoord van Chris, de man hemzelf. Hij heeft hard gewerkt om dit op te bouwen. En waarom zou hij dat doen? Als hij dat zou doen, dat is goed. Ook een Rotterdam toch? Maar dat is helemaal niet zijn bedoeling. We moeten gewoon samen met elkaar leven. Het is een fake bericht dat rondgaat. Het is nonsens. Het is niet goed. Dus dat is het, wat wil ik maar zeggen dus. Ja, mensen, jullie hebben het gehoord, dat is de man zelf, Chris zelf. Hij heeft het hier, roti shop. Ga gewoon lekker die roti blijven kopen. Het is natuurlijk goed voor zijn ook. Hij heeft mensen in dienst, dus man, ja, doet dat. Dus mensen, blijf de zaak steunen. Het is kolder, het is niet waar, het was fake. Het bestaat niet. Mensen zijn raar. Minstens op zich zeggen zoals maar voor doe zoals niet. Wat de bedoeling moet zijn. Blakamalai. Maar goed, gelukkig zijn we Surinamers onder elkaar en kunnen we elkaar blijven steunen. En bij Chris kan je één van de lekkere roties halen. Want pas heb ik nog een roti bij Chris gehaald. En Ros had ons ook een roti gegeven. En mensen, ik leef nog steeds. Het is fantastisch om hier te zijn. Chris Roti Shop. Hier aan de Meistraat zijn we. Dus en aan de Bequattastraat is er ook één. Dus blijf die roti halen. Steun die zaak, want hij doet goede zaken voor ons hier. Het was het weer, mensen, voor deze middag. Cultuur TV hier bij Chris Roti Shop. Goed, ik ga jullie bedanken voor het kijken. En blijf Cultuur TV steunen, want je weet het, we hebben het ook nodig. Want we moeten voor jullie op stap. We moeten kijken wat is de waarheid. Dus Masai moeten we gewoon ontmaskeren. Dus wij van Cultuur TV, wij danken jullie. En we zeggen tot een volgende keer. Bye bye, Swifi. Dit was het weer. Dag. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten
krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Take you krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. www.uturu.com for the generation them.